Ze Brabantse kempen en het Limburgse platteland. Horden van gewetenloos boevenpak trokken plunderend en brandstichtend door onze vrede gedreven. Zij noemden zich de bokkenrijders naar schimmige luchtgeesten, die volgens de middeleeuwse mythe op bokken gezeten door de donkere nachtelijke hemels werden en zelfs afgesloten huizen konden binnendringen. De bokkenrijders! Alle gewoon, dat is! Ze moeten ze uitgooien met wortel en tak, dat moeten ze! Ja, dat zeker, Marie, dat zeker! Ik heb gehoord dat ze verleden nacht een steen op alle schoenen hebben platgevallen en alles van waar hebben meegenomen! Oh ja? Het is toch niet waar, hè? Alle gewoon, dat is! Ze zeggen dat hun ogen licht geven in het donker en dat ze zo verrukt zijn dat het nooit wat betreft als het donder. Gezwets, dat zeg ik u! Achterop als je peugels dat met lage springen en onkoprij het gewoon het volk neemt. Laat ze de lampje maar eens beroven, dan komen ze van de koude herfst. Dit huis, dit vervloekte huis, het is een hel gelijk. Die ene vervloekte avond in de Belgische kempen. De zon stond laag en we zochten bedden voor de nacht, maar van dorpen was geen spoor. Maar ineens... Dietro, ovvio. Sì, visto che c'è più gente, riusciamo a stare più in cima. Ma tanto in mezzo non c'è niente. Ah,